En nu is het tijd voor een gezellige avond op de bank. Goedemorgen, het is zondag en ik ben aan het wakker worden. Op de bank heb ik de thee gezet en een pennaantje. En echt, mijn schouder doet nog steeds heel veel pijn. Ik heb er zo goed van geslapen. Want dan ging ik weer liggen en dan deed ik weer een beweging. En dan dacht ik, dan was ik weer wakker. Duidelijk verhaal zo, maar ik ben niet zo heel wakker. Dus ik ga proberen gewoon even mijn arm heel veel rust te geven. Als ik hem zo als een stompje gebruik, dan gaat het op zich wel. En zodra ik mijn schouder zelf verder dan dat ga bewegen, dan zak ik bijna door de grond van de pijn. Maar ja, donderdag heb ik de fysio weer staan. Dus ja, om dan tussendoor nog een afspraak 2 of 3 dagen eerder weer te maken. Het is sowieso al lastiger nu om aan je afspraken te komen. Maar goed, ik zal het er voor nu mee moeten doen dus. En ik hoop dat hij rustig goed doet. Morgen ben ik jarig, dus dat zou ik echt stom vinden als ik dan heel veel last van mijn schouder. Maar genoeg gezeur daarover. Ik was net helemaal in discussie met Sarah, want we zijn het niet over eens wat zij vandaag aan gaat doen. Ik heb een outfit die ik heel leuk vind en die vindt zij niet leuk. En zij had een outfit aangedaan die ik niet oké vond en die wil zij dus aan. Echt top, ze is 6, maar nu al een puber. Ik hou heel veel van haar, maar af en toe wil ik het wel achter het behang plakken. Het is echt zo erg. Ik heb mijn haar gewassen gekregen, maar ik ging proberen een knot te maken met 1 hand. Nou, dit is het resultaat, maar goed, het is toch verdrogen. Ik heb hem wel aangekleed. Ik heb deze hele leuke trui aan van Karen Millen. Broek van Friends Connection en mijn slippers, want ik ga de deur niet uit. Marco en Sarah, die zijn een cadeautje van mij gaan kopen. En ik ga even lunchen. Ik eet vandaag noedels voor lunch. Dit is Tom. Heel de tijd, en dat bedoel ik ook echt heel de tijd, is mijn buurman aan het boren. En vanaf het moment dat ik het piepje hoor dat mijn camera gaat filmen, stil. Zou die eindelijk klaar zijn? Echt. Maar echt, wat een timing. Ik en mijn prachtige kapsel vandaag werden er ook een beetje gek van. En ik word sowieso echt gek dat mijn arm nog steeds niet doet wat ik wil. Echt. Ik weet niet zo goed wat ik ermee moet. Maar ja, ik ga gewoon heel rustig aan alles doen. Wat wel enigszins gaat, de rest niet. Want ik wil gewoon morgen niet dit nog steeds hebben. In ieder geval niet op dit niveau. En ja, het enige wat ik dus kan doen is heel rustig aan doen. Helaas. Sarah is weer thuis. Marco is nog heel even voor werk weg. En ik heb echt eigenlijk, nagenoeg niks gedaan. Ik heb nog steeds mijn geweldige kapsel. Ik ga nu koken. En daarna denk ik weer even rust houden. Ik heb net best wel even gelegen met Sarah. En dat gaat goed, want ik kan tot hier nu omhoog doen. En zo tot hier. En daarna blokkeert hij. Maar goed. Oh. Dus even eten maken. Ik had gelukkig vanmiddag tussendoor wel alles al klaargezet. Dus dat scheelt. Dus even opzetten en zo klaar gelukkig. Ik ben nog even een tijdje alleen voor Marco thuis komt. Dus ik heb lekker thee gezet en ik ga de Real Housewives of Beverly Hills weer kijken. En daar heb ik zin in. Alleen ik zit elke keer te appen. Dus ik weet niet hoe ver ik kom. Want iedereen wil me gezellig vandaag hebben. Dat vind ik niet erg, maar ik kom niet heel ver met mijn serie. En nu is het tijd voor een gezellige avond op de bank. Oh, ik dacht Marco heeft niet eens door dat ik een film. Maar het valt mee. Het is echt zo stom. Marco is naar bed. En ik ben ook moe. Echt moe van vandaag. Terwijl ik echt veel te weinig gedaan heb. Maar ik ben echt over 20 minuten jarig. En dan vind ik het ook weer zo stom om aan naar bed te gaan. Maar het gaat natuurlijk eigenlijk helemaal nergens over.
Dus ja. Maar goed, want ik zit een beetje op de bank. En dit is ook echt het nutteloosste, denk ik, wat ik ooit verteld heb. Dus ja. Ik heb besloten dat ik toch gewoon lekker mijn bedje in ga. En dan ben ik morgen jarig. Dus ik ga de vlog afsluiten. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik even op abonneren hieronder. Maak je me heel blij mee. En dan hoop ik je morgen weer te zien. Doei doei!